Grote gaten zijn geen probleem. Maar als Bruce het gat steeds kleiner maakt, beginnen ze hun ware beheersing van hun omgeving te tonen. En het begint allemaal bij de snorharen. De snorharen zijn een interessante aanpassing van katten. De meeste mensen weten dat ze op haren lijken. Het zijn lange haarachtige structuren die ieder zijn verbonden met een bundel zenuwen die vervolgens informatie naar de hersenen sturen over wat die snorhaar aanraakt. De meeste mensen weten dat er snorharen op de kin zitten, maar er zitten ook snorharen op de wenkbrauwen. De mensen zijn zich er bijvoorbeeld niet van bewust dat er snorharen aan de achterkant van de voorpoten zitten. Die zitten daar om informatie aan de hersenen door te geven over wat ze met de poten aanraken.